Ja, we zijn compleet toch? Ja, nou. Het is wel mooi warm, maar zie je dan toch maar naar binnen? Want het is, dan gaan we deze kant op. En dan gaan we hier naar binnen. Kom maar. Want in de fabriek zelf is het best wel een beetje fris, maar hier is het lekker warm. De snoepwinkel. Nou, dames. Hier staan kale rekken. Als je hem denkt van 1 of 2 jurken, die vinden we leuk, hang ze maar vast even op zo'n rek. Er staan overal pruiken en dingetjes voor op het hoofd, kettings, ring. Dus. De keuze is een beetje te groot. Ja? Ik heb er al een trouwjurk daar hangen. Oh. Ja. Ja, die wil ik ook aanpassen. Heeft die nog nooit aan? Nee. Nee? Nee, die trouwjurk. Nee. Nee. Dus, dit is mijn kans. Ja. Ja, het had eigenlijk geen naam, maar het idee is eigenlijk begonnen toen verkocht ik al je jurken. Toen heb ik al van alles verschillend maken en op marktplaats zetten. En toen kwam hier een fantasiefotografe met haar model om je jurken bij mij te kepen. En die liet me haar werk zien. En dat weer echt die fantasy vers en zo. Dus ik nog helemaal geen doel hoor. En toen vertelde ze dat je in Hurgriep het Imaginarium weer. Ik denk, hé, dan maak ik daar jurken voor. En dan geef je daar rondhuppel in en zei misschien hoe dat is. Nou, dat weer geweldig. Dat is zo'n mooie sfeer daar. En toen dacht ik van, nou, dat wordt dan heel prot voor al. Maar dat doe je net samen, want dan maak je, want die jurken ben vaak ook nog hartstikke duur, dus dan maak je dat keerpje, doe je net. Wij hier in deze fabriek al, ik wil al wat begonnen met het verkeerpje van spul. En toen zeg ik dan al dat materiaal, ik denk, nou, ik keer om mezelf wel iets lieds moois zien. Dat ik hier al een jurkmodel hing en dat vooral bij mij komen, dat zie je verklaren, maar mooi. Nou, hoe viel dit? Nou, koninklijk. Ja. Ik weet net hoe het steert, want ik ga mezelf net zien. Maar... Prachtig. Ja? Vind je het mooi? Ja. Nou, helemaal leuk. Geweldig. Ja, dit is echt heel leuk. Ja. Maar ja, hij glinstert ook helemaal natuurlijk, dus daar ben je toch ook helemaal blij van. Dan toch nog een keer trouwen? Nou, wie weet. Ja. Dat laten we even in het midden. Ik vind het super. Eigenlijk ben ik er heel blij van, want ik zie nou al met hoekjes juk verhaal hierin. Ik denk, oh, dit is juk weer een mooie jurk. Dan denk ik van, oh, dan maakt die pruiken bij en dat. Ja, daar ben ik helemaal happy van. En wist, de stapsteven uit het gewone leven. Er best even een medium malkoor als verhaal die lekker ontgekt van. Beetje als, vroeger had je als lietsvamke, weet ik nog wel, hier weer de verklaaikist. En dan vonden we dat geweldig om, nou, dit ben gewoon gruttebaan in een heel grutte verklaaikist. Dat is het idee een beetje. En het is alleen nog voor vrouwen? Ja. Ja. Je maakt er geen man bij. Nee, want dan wordt de sfeer heel los. Oh. dat ook niet. Als er nou man binnen die het leuk vinden en die komen maar een groepje mooi, helemaal prima. Maar dat ga ik nou net mooi maken. Brengt het dit ook op ideeën? Nou, ik wil wel dat mijn mama het een huwelijk verregelt. Maar dat is dan meer van de jurk. Ja? En het feestje. Nee, want ik hou zeker wel van hem. Ja? Ja. Dat hoor ik net. Nee. Ik hou zo wel van hem. Ja, het is toch hartstikke leuk om eens even zo'n jurk aan te doen, hoor. Dat is toch fantastisch. Leuk. Dames, wij hebben de koffie en thee voor jullie klaar. Oh, wat fijn. Nou, hoe viel je nou? Trek de mond vol. Maar ik vind het super, geweldig. Ik vind het zo gezellig. Mooi. Ja, ik sprakeloos nou dus. Voor een vrouw die nooit jurken draagt, hè? Ik
Ja. Nee, ik hou niet van jurken. Niet van sokkenjurken. Maar staat hij prachtig. Maar kijk, daarom gaat mijn pinky ook iets omhoog.